op. Wat een bijzondere hobby is dat. Ja. Hoe bist er zo bij gaan? Nou, ik kon inwielerij en ja, toen kwam het er niet zomaar mee op, want hij vond alles gewoon goed. Dus zij is een beetje begonnen. Hoe heet hij hen? Piepke. Piepke? Ze is ik nogal zwier, hè, denk ik. Ja. Wat bist nou ook wurg? Ja. Waar heeft dat leert dat in je wielerin? Van een vriendinnetje van mij. Het lijkt me nogal moeilijk Ik had het 2 een heel erodie. om het te leren. Ja. En nou maar te heen ik naar mij. Ja. Ik had er heel lang maar op wachten. En toen, want toen weer er nog een heel iets piekje. En toen hij grote wie, had ik hem gewoon gepakt. Dus zag ik hem gewoon op de fiets. Stil. Ik dacht, misschien is het wel leuk. En dat wie het. Ja. Heeft u deze zelf weer uitgebracht? Ja, maar wel maar de memmen bij, maar ik wil steeds eten brengen en wetten dan. Zo. En Want maar Piekje is dus al van al iets bij je. Ja. Als Piek. Ja. Mooi, go los. We got married in a field, hotter than a pepper sprout. We've been talking about Jackson ever since the fire went out. I'm going to Jackson. Ik ga hier alles wat mama Lou in de huis had, dat ga ik hier in mijn hak. En dan kan ik zeggen dat dit wel wordt. Ja, dus dat ik net zo vreemd dat ze net in de huis had. Ja, ik verzamel die ouders al mijn hele leven lang. En van de ene komt het oor, dus ik ga mijn alle hobby's maar met muziek en Playmobil wat ik verzamelen en ouders alles maar in één hakje prapt. Dus alles wat waar Ben net aankomt aan mij, dat zit bij mij in het hak. Maar dat is bij jou goed. Ja, dat heb je altijd gehoord, ja. En dan was jij er net door. Zeg mij er net aan, nee. Ah, zeg mij er wel aan. Zeg wie de goed maat. Ja? Ja. Ah, de vriendjes die mij komen, daar worden we een beetje oors van. Maar
Ja, is hij dan streng? Ja. Ja. Van de week ik toen kwam vuurwerk ophalen en toen ran ze hier ik naar binnen, want ik wou nou wat vuur en toen ging ze dat hak in en toen mocht dat net van de zijde, want die was bang dat ze dan alles eruit zo'n met de planken en zo zo'n helje. Oh ja. Ja. Dus dan is hij wel streng. Ja. Ben krijgen de meesten, hoor. Die wil alles beetpakken met de handen. Hè? En de meesten krijgen niet te ben, dat zo je wel. Hè? Ik kan roeren zitten. Ik bied je er wel net mee, maar ik kan er wel roeren bij zitten. Nog een alleen, we zijn zenuwachtig voor de camera, maar dit is was echt iets om zenuwachtig voor de woorden. Hoe zou dan? Nou, dit is iets waar ik per hier om zat ha. En we gaan wat filmen en zien, maar dit ben je nog net zien komen. Want dit is dus de garage waar ze vroeger de auto's inzetten. Zo was even. Zo stonden ze vroeger in de winkel jongen, in de jaren 60. Hier kan ik wel voor mezelf op dit moment, dit intieme. Ja. Dit intieme is mijn eigen moment wezen, man. Ja. Dit is mooi. Kijk nou hier, in de jaren 60 ben je gebleven, maar de jood daar nog wel bij. Je hebt met die hulp met die werk maar weer een op een plank te zetten, jongens. Dat is een... Ja, dat zo. Ja. Want zo dat man natuurlijk wel een paar autootjes zien die al lang in gedachten hier die erin hadden. Hè? Maar die maar eerst even skin. Dus dat moet een... Maar die kan ik maar net storen worden, jongens. Dit, hey, je bent kijk op hier nog. De pasbord, ja, dat was wie hier met die zien kwam. Ja. We hebben hier vroeger al een merkenhandel. Later had een winkel gekregen bij het goord. We zien hier op het vuur. En ja, het nice kregen we, kochten we. Maar ja, zo. Nee, ik ga net meer biaten. Ik biat je nog. Ik ben nooit geen grote man. Heel wel heel groot en dik, maar net het kind zit er net uit gaan. Nee. Dus dat is Is mogelijk, hè? ja, daar is er in hingebloeien, hè? Ja. Ja. Nou ja, goed. Zeg, je bent in een biatenkortwinkel opgegroeid. Ja, dan weet ik het, maar. Zo, zeg maar dan hadden ze met die op een planken. Dus die het erop. Zo. Goed zien, ja. Maar die onderdeeltjes zien je dus al. Dit is onderdeeltjes hier al. Zo'n met de grote duwen, dat hier ernaar. En dan ben ik compleet. Op de oudertjes nog. Jongens. Dit wordt een view, dit wordt een... Nu kan je wel ophouden van filmen en op het gebeurt, joh. Ja, mooi.